Première Herman Rens in Venray. Peelkorf topklasser. Het is vandaag 25 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. De Peelkorf A1 werd zaterdagavond in het sportcentrum in Eindhoven Nederlands kampioen korfbal. De IJsselsteinse korfbalsters versloegen in de finale van het NK de gedoodverfde favoriet, de Korfrakkers A1, met duidelijke cijfers 11-7. In de competitie eindigde de Peelkorf A1 op een tweede plaats en verloor 2 keer van de Korfrakkers. In Eindhoven toonden de jeugdige korfbalsters uit IJsselstein geen respect voor hun tegenstander. Met gedurfd en goed aanvalspel werd de tegenstander vanaf de eerste minuut onder druk gezet. In de eerste helft sloeg de Peelkorf dan ook het beslissend gaatje en ging met een 7-2 voorsprong rusten. Na de pauze waren beide ploegen meer aan elkaar gewaagd, maar liet de Peelkorf de tegenstanders uit Ermpt niet meer dichterbij komen. Een dolgelukkige aanvoerster Anke Hoebe mocht na een fantastische wedstrijd van de Peelkorf de kampioensbeker in ontvangst nemen. Afgelopen vrijdag was de première van de nieuwste show van Circus Herman Rens in Venray. In totaal traden de circusartiesten 4 keer op dit weekend. Ondanks de jarenlange ervaringen van de artiesten zelf waren zij toch ook wat gespannen voor de première. Circusdirecteur Milko Stuyvers was zeer tevreden over de eerste show en de reacties daarop. Het was weer fantastisch. De mensen die kwamen al heel enthousiast binnen en ze zaten echt vol spanning te wachten. Wat krijgen we dit jaar weer te wachten? En toen de voorstelling eenmaal begon, toen was het echt een explosie van applaus. En nee, ze vonden het echt weer super. Maar ja, het klopt ook, want het is echt een prachtig mooi programma. Het is Viva Niño, het is het feest van het kind, zullen we maar zeggen. Maar er zitten acts in uit Cuba, uit Argentinië, uit Frankrijk, uit Engeland. We hebben ze echt overal vandaan gehad dit jaar weer. We hebben weer 85 man personeel bij ons, waarvan 20 artiesten, 8 man orkest. Dus we hebben echt weer een topprogramma. Wat er wel miste dit jaar waren de wilde dieren. In het regeerakkoord van de VVD en PvdA staat dat er een verbod komt op wilde dieren in het circus. Circus Herman Rens besloot daarom om dit jaar al een show te maken zonder roofdieren. Dit doet volgens de circusdirecteur echter weinig af aan het spektakel van de voorstelling. Kijk, een circus dat bestaat niet alleen maar uit wilde dieren. Een circus, en zeker het circus zoals Herman Rens dit jaar presenteert, is een circus met alleen maar kwaliteit. We hebben het opgelost door overal hele goede nummers vandaan te halen. Door de mensen niet zoiets hebben, jongens, waar zijn de roofdieren? De mensen hebben geen tijd om erover na te denken. Het is afgelopen, de roofdieren komen niet meer. Maar wat hebben wij gedaan? We hebben een fantastische act uit Cuba gehaald. We hebben een prachtig mooie boerderijdieren act. Met koeien, met varkens, met geiten, met ganzen. Dus de mensen krijgen dieren genoeg te zien. We hebben een prachtig mooi paardennummer uit Italië. We hebben een van de beste hogeschoolrijders uit de wereld, Jasmin Smart. Dat is van de beroemde familie Smart uit Engeland. En nee, echt, de mensen die missen totaal de roofdieren niet. En wij ook niet. Plus Van Dijk en Verbeten hebben de première dit jaar naar Venray gehaald. De organisatie vindt het bijzonder om circusartiesten van over de hele wereld als eerste hier te ontvangen. En het leuke was, ik was gistermiddag al hier om wat dingetjes voor te bereiden en ik voelde de spanning hangen. Je had het erover dat we weer de première hadden. Ja, en je ziet aan de artiesten van, oh, gaat het goed komen, vinden de mensen het leuk? En als je dan ziet wat ze uiteindelijk hebben gepresteerd, ja, dan is het gewoon geweldig om weer hier te zijn. En ik heb ze gisteren alvast een applaus gegeven voor het werk wat ze tot nu toe al verricht hebben. Het was echt geweldig. Het circus werd het afgelopen weekend op zich goed bezocht. Het bezoekersaantal was wel iets minder dan voorgaande jaren. Iets dat waarschijnlijk met de crisis te maken heeft. Nou, ik denk dat de mensen toch een beetje uitkijken waar ze het geld aan uitgeven. En dan is het circus toch iets waar ze van zeggen, nou, daar slaan we het dit jaar even een keer over. De jonge bezoekers die het circus dit weekend wel bezochten, waren het er in ieder geval over eens. Het circus was vooral heel leuk, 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 leuk. Een heel leuk circus.
2012 was een roerig jaar voor Wout Poels. De jonge klimmer die in 2011 definitief doorbrak, verloor vorig jaar zijn vader en kwam hard ten val in de Tour de France. Na 8 maanden revalidatie keerde hij afgelopen februari terug in koers. De documentaire Retour gaat morgenavond in Eindhoven in bioscoop zien in première. Documentairemaker en neef Marijn Poels volgde Wout vanaf zijn eerste training na zijn zware val in de Tour de France. 12 weken na de val klimt hij weer op de fiets en vecht Poels zich bewonderenswaardig retour in het peloton. Hij maakte in opdracht van de Limburgse regionale zender L1 de film Retour, de terugkeer van Wout Poels. De Peelkorf is volgend seizoen topklasser in de zaalcompetitie. De IJsselsteinse korfbalsters wonnen zaterdag in Eindhoven overtuigend de promotie-degradatiewedstrijd tegen nummer 7 van de topklasse Yes met 14-11. In de eerste helft was de Peelkorf oppermachtig en nam een 9-3 voorsprong. Na de pauze consolideerde de ploeg van coach Mijne Jonkers de voorsprong. Yes kwam in de slotfase nog wel terug tot 3 treffers, maar de zege van de Peelkorf kwam nooit in gevaar. Ondanks de duidelijke zege vonden de speelsters Sanne Verstegen en Monique Peters het geen makkie. Het einde van de tweede helft hebben we wel een slechter kwartier gehad. En daar moesten we nog wel even op letten. Maar ik kan me voorstellen dat het gevoel tijdens de wedstrijd was van nou, dit gaan we wel redden. Maar gelukkig scoorde zij ook niet. Dus ja, hebben we het toch makkelijk kunnen redden uiteindelijk inderdaad. Ja. De winst en de promotie naar de topklasse was een hele opluchting na de zeepert een week eerder tegen DDW. De Peelkorf had een week de tijd om de hoofden leeg te maken. Nou, we hebben gewoon goed getraind met z'n allen en we hebben gewoon vertrouwen in gehad. Dus ja, zo is het goed gekomen. Ja, uitgesproken dat we inderdaad heel graag willen promoveren naar de topklasse. Ja. En de volle 100% ervoor gaan. Ja, en dan zie je dus dat het wel lukt en dat het dus ook kan. Dus vertrouwen voor volgend jaar is er ook. De winst in Eindhoven was de afsluiting van een mooi seizoen. Ja, vond ik ook. Echt goede wedstrijden gespeeld. En ja, we hebben eigenlijk deze wedstrijd wel kunnen laten zien. Dat we het echt wel aan kunnen in de topklasse. Ja, ik denk dat we vooral mentaal ook heel erg gegroeid zijn. Waar we vorig jaar punten lieten liggen, dat we eigenlijk misschien wel de betere ploeg waren. Maar dat we op achterstand kwamen en niet meer terug konden komen, hebben we dit seizoen wel een paar keer laten zien dat we van een achterstand ook terug kunnen komen. En dat we die pot uiteindelijk gewoon kunnen pakken. En ik denk dat dat dit seizoen ons grootste pluspunt is geweest en dat we daardoor nu ook zo sterk zijn. Ja. Jongster Sanne voelt zich op haar gemak in de Peelkorf 1. Ja, goed. Ik vind het eigenlijk wel leuk zo. Erg gezellig en ik leer heel veel van de rest. Dus ja. Monique, jij bent een van de ouderen. Hoe vangen jullie zo'n jonge meiden op? Nou ja, Sanne kent ook inderdaad wel een paar wedstrijden dat ze baalt. Maar dan slepen we er inderdaad wel doorheen door te zeggen van nou, je kunt het wel. En je ziet toch dat je die dame dicht hebt staan, dus waar ben je bang voor? En ja, als Sanne de opdracht krijgt te scoren, dan scoort ze gewoon. Dus ja, waar zou je dan bang voor zijn? Dus nee, dat komt helemaal goed ook volgend jaar met die dames. Beide speelsters weten dat het in de topklasse een zware opgave wacht. Ja, dan zullen de wedstrijden inderdaad wel anders gaan verlopen. Ik denk dat er een paar ploegen zijn waar je gewoon wel echt punten tegen kunt pakken. Maar er zullen op voorhand ook wel al een paar ploegen zijn waar je gewoon weet van nou, daar rugt recht en gewoon leren vooral. Ja. En misschien niet van tevoren verwachten dat je daar punten kunt pakken, maar inderdaad het leermoment pakken. En zorgen dat je erin kunt blijven. Ik denk dat we er heel veel van kunnen leren, sowieso. En ja, we zullen zien wat we ervan gaan maken. Monique, voor jou nog een paar weken en dan, is het, dan ga je naar Turkije. Ja, klopt. Dat is ook wel een dubbel gevoel vandaag. Ja, je moet je promoveren voor de topklasse. En ja, dan ben je er volgend jaar niet bij. Ik heb gelukkig wel al ooit een keer topklasse gespeeld. Dus ik weet ook wel wat te doen staat. En inderdaad, sommige wedstrijden zullen lastig zijn en sommige wat makkelijker. Of ja. En ja, jammer dat ik er niet bij kan zijn, maar ik zal ze nog wel aankomen moedigen tussendoor. Dus het gaat helemaal goed komen. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer.
Aankomende nacht is het vrijwel droog. Morgen overdag is het vrij zonnig weer. Er staat een schrale wind waardoor het wederom koud aanvoelt. De temperatuur zal 's middags oplopen tot 4 graden. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.